35 jaar ben ik er mee bezig. Ik ben 81 jaar nu en het is wel de bedoeling dat ik op het eind van het jaar ophoud. Zo jongen, ik ben al hier korte jerkes. Dus de eerste kleine actie weer van de Ethiopische Joden, die toen naar Israël te gaan alweer, die het helemaal niks zien. Dus daar is het eigenlijk maar begonnen. En het tweede jaar toen weer het van Roemenië. Dit gaat me wel aan het hart. Ik zal er wel moeilijk mee hebben. Ja, dat denk ik wel. Ja, je doet het maar leefde. Hè? Ik maar leefde, ja, ik van de Heer. En daar is het uit voortkomen dat je doet. Dat je de nood ik zie om je heen. En hij had dan zelfs ik wil neder gewoon, dat je het zelfs dreig gewoon hebben? Nou ja, ik heb natuurlijk dreig gehad. Ik met het overlijden van mijn man. En we hebben zoals de dochter helaas ik verliezen moeten, op 56-jarige leeftijd. Maar ik wist dat ik droog was dus en het had me er weer teruggescoord. Nou, ja, je had ik met leven. Het verdriet en druk. Dus, en dat vormt je leven ik. Nou, ja. Dus dan is het ook wel mooi om dit werk te doen? Dan is het mooi om dit werk te doen, ja. Soms dan pas ik wel eens wat, hè? Maar het is net zo, nee. Ik heb er niks bij, dus wat dat betreft net. Nee, dan moet ze het als zeggen, hè, want dat gebeurt heel enkel. Dus dat ze nou zit er wat van die bij, dan helpen ze er maar bij. Maar dan is het meestal van familie, hè? Waar hou je? Nou, dit ben een man die het altijd een klein op heeft, dus. Deze man heeft het een keer in dienst en Terpstra die is ik alweer, ik weet net hoe lang, maar... Nou, de laatste 3 jaar dacht ik het, hè? Ja, dat dacht ik, ja. Dus... maar zie we met de oud-gediende? Dat is de oud-gediende, maar ja, het kan je ook misschien ook nog worden, nou. Dat hopen we. Ja, dat is zo'n blauw. Ja, ik zei toen ze ritter is, dat vond ik echt een hele bijzonderheid, hè? Dat is dan net verteld. Nee, maar ja... Je kan ik alles net meer onthouden, hè? Nee, er is dat volle weest alweer. Ja, toch? Maar ja, je moet wel wat presteerd hebben. Je bent bescheiden, dat ken ik wel. Ja. Maar dat is wel zo. Ik moet dit haast nog even naar de zool brengen. Oh. Nou, geweldig. Hè? Het allerbeste. Volgende keer, Ja, dat zei je. ja, dat Ja. klopt.